Karim El Amadi, zullen we beginnen bij gisteren? Ja, gisteren was, om eerlijk te zijn, sommige jongens zeggen dat ze niet zenuwachtig waren en geen druk voelden. Maar ik zeg je wel eerlijk, ik heb de afgelopen week wel een zware week gehad. Omdat je wist wat je te doen stond en er stond gewoon veel druk op. En zaterdag ook weinig geslapen, maar toen ik het stadion binnenliep dacht ik, dit gaat niet meer mis. Hoe was gisteravond? Ja, het was heel gezellig. De spelers met de familie en het was gewoon een gekkenhuis. En je zag wel gisteren ook dat er veel jongens ook emotioneel werden. Maar dat is denk ik normaal. Tony die zijn moeder heeft verloren. Veel dingen die we hebben meegemaakt, maar als team stonden we wel altijd. Ook als het minder ging, ook als we mensen kritiek op ons hadden. En dat is denk ik wel waar wij in zijn gegroeid, denk ik. Dan staat er dat collectief, dan ga je dat bordes op. Hoe is de verwachting ten opzichte van de werkelijkheid? Ja, ik heb dit nog nooit meegemaakt. En ik wist wel dat er wat te wachten stond. En ik had de foto's gezien van 1999 en zo. Maar dit was gewoon, als je dit in real life, ja, dit is gewoon kippenvel en emotioneel. Wie vind jij dat speler van het jaar zou moeten worden in Nederland? Speler van het jaar, ja. Ik denk toch wel Jurgensen met de goals die hij heeft gemaakt. Belangrijk voor ons, aanspeelpunt. En eigenlijk het totaal pakket eigenlijk. En ook omschakelen als we balverlies hebben, ja. Dus ik denk wel dat hij, sowieso speler van het jaar is geworden. Wil je hem zien, de trofee? Wat zeg je? Ben je benieuwd hoe hij eruit ziet? Ja, hoe ziet hij eruit? Ja, ik zal hem even pakken. Dit is hem. Wil je hem even voelen? Ja, ziet er goed uit, man. Wil je hem even houden? Ja, heb ik hem gewonnen? Je bent speler van het jaar geworden. Ja, super man. Ik ben enorm trots op dat ik speler van het jaar ben geworden. En ik bedank iedereen die voor mij heeft gestemd en top. Ja, deze krijgt echt een mooie plek in mij, bij mij thuis. Zeker. Stuur me een fotootje als hij ergens staat. Ja, is goed man. Is goed. Ja, afgesproken man. Thanks man. Succes. En zien we je volgend jaar terug gewoon hier in Rotterdam? Ja, ik ben er sowieso. 100%. Ja toch.